belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vanwege tekort aan personeel kunnen niet alle operaties in het CMC worden uitgevoerd, dat meldt het ziekenhuis. Slechts 5 van de 7 operatiekamers zijn in gebruik. De afgelopen maanden zijn er verschillende medewerkers opgestapt en daardoor heeft het ziekenhuis 11 vacatures. Volgens het CMC is de hoge werkdruk tijdens de pandemie de belangrijkste reden voor het vertrek van het personeel. Vervolgens moesten de werknemers hard werken om de achterstanden in te halen en daardoor raakt een deel van het personeel uitgeput en gestrest. Een aantal heeft gekozen voor een andere kans op het eiland of in het buitenland. Aqualectra en Ceos zijn een betalingsovereenkomst overeengekomen, dat meldt de Extra vandaag. Ceos heeft een schuld van 3,7 miljoen gulden aan Aqualectra en omdat het geld maar niet betaald werd, stapte Aqualectra naar de rechter. Daar is om het faillissement van Ceos gevraagd. Zover hoeft het niet te komen, de twee bedrijven zijn een betalingsregeling overeengekomen. Na Aqualectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que está comendo a bo. ...2022 moet het jaar van de schoonmaak worden. Dat heeft minister van Gezondheid, Natuur en Milieu... Dorothy Peters-Janga gisteren tijdens een persconferentie aangegeven. We maken het eiland kapot door het niet schoon te houden, aldus de minister. Mensen moeten leren vuilnis niet zomaar overal weg te gooien... en we moeten het eiland schoonmaken. Eerder werd al bekend dat er 2,5 miljoen gulden is uitgetrokken... om de stranden op Curaçao schoon te maken. Voor 2022 zal de inflatie op Curaçao en Sint Maarten ook weer hoger zijn dan in eerste instantie was verwacht. Dat heeft de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos, bekendgemaakt. Er is weliswaar sprake van een economisch herstel na de coronapandemie, maar de inflatie neemt ook toe. Die staat nu begroot voor Curaçao op 6,1% en bij Sint Maarten op 14,3%. Gisteren hebben controleurs van BAP, SOAW, SVB samen met de politie controles gehouden bij enkele grote bouwplaatsen. Er werd onder meer gecontroleerd bij bouwwerkzaamheden bij Hotel Corendon en bij Mambo. Daarbij werden verschillende mensen aangehouden die werkzaam zijn in de bouw, maar niet over de juiste papieren beschikken. Extra schrijft over ongedocumenteerden. In verband met een schietpartij voor de deur van een nachtclub in Salinha is gisteren een 21-jarige man aangehouden. De schutter had het voorzien op een andere man, maar toen hij meerdere kogels afvuurde raakten ook nog 3 andere mensen gewond. Alle 4 de gewonden moesten worden behandeld in het ziekenhuis en de 21-jarige man is nu aangehouden. 2 Dominicaanse mannen zijn gisteren als verstekeling op Bonaire gearriveerd. De mannen verstopten zich op een vrachtschip vanuit Porta Plata. Op Bonaire hebben ze asiel aangevraagd. De Dominicaanse mannen zijn op zoek naar een beter leven, zo meldt de media. Volgens hen zijn de levensomstandigheden in de Dominicaanse Republiek slecht. Daarom kozen ze voor een levensgevaarlijke overtocht. Tijdens de scheepstocht zaten ze op het roer van het vrachtschip Get Feeling. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.